Lieke nog oorl oeren ten noorden van Jouwert dat het onschendelijke en volkrijke dorp Stiens. Wat ik hiermee denk te verhellen is in de vorige eeuw Bart. En zo'n die tijd is Stiens ook al vrij wat verloren. Onder Skilwoy in het eerste huis onder Jochterhaan, daar wenne een schoonmaker die van Pabe Raukes hield. In de wandeling neemden ze hem wel van baas Wattelstoot. Zijn bijnaam hier kregen omdat de bjustere kwart van de holle wie en om alle nietigheden kibben en raasde. Een grut bult verstaan hier net en hij ik net volle in de vrouw omzwolken. Bij Pabe Raukes wie het wat een nu aardig spul. In het dorp wat rabbe oer een onecht been. Een oerwindeling nemen wij die anno 1857. En oer broer en zuster die krutmaaier wienen. En wie wat heimzinnigs maar een rinkelbel. Een zilveren rinkelbel. Wij beharkje het toneel als er duidelijkheid komt over hoe het zit en alles puzzelstukjes op haar plak vallen. Ik neem je mee naar herberg de Volk te Frenscher. Sst. Wij jaren Jetske, haar nicht Wietske en boerinne Hiske krijgt voordat de rietsel van de rinkelbel oplost wordt. Goedemiddag mevrouw, ik ben Jetske, de faam, die jij bij baas Pabe tjinnen. Dat is misschien al wel 20 jaar. Tjamke wie nog lieds? En Wouter? Wouter, dat is wel Sam best vriend. Ik weet net hoe het zou kan, maar ik heb altijd wat meer als gewoon met hem als mijn oren. Er is in Stienjes altijd een omraak over hem rabben. Ik ha neel jou wel dat Wouter een zoon van baas Pabe wie. Heden ja, ik maak jou pop ekkere sjen. Die had hem nu weer vrede gehouden, denkt mij. Jetske kriegen de jongen uit de witse, maar wie krijgt als boerinne wat oorzwaard, doet ze het bij zeer. Ja kriegen dadelijk die zilveren rinkelbel beet, die het been om mijn hals hingen hier. Die bezeeg ze, en toen was het zo raar dat de vrouwen net wisten wat ze erom hingen. Ja wat al zo wit als kalk en koek geen wut meer zei ze. Wietske, het kastlijnske, skrepte gauw om jittik en roekersgwot. Zo kregen ze haar jonken nietsen weer wat bij het stik. Kastlijnske Wietske vregen onder de boerinne. Heden boerinne, waren je daar samen in misselijk? Ach, heden, die rinkelbel. Dat is dezelfde die ik voor mijn Jildertman meidje litten ha. Zijn naam staat erop en zijn bertedatum. Santjen JL 68. Die hierom doe je wij worden is. Nou ja. Santjen JL 68? Om het wief der Bokke en Wietske de rinkelbel van kriegen hiene, joukjen hiet, hienen ze toch dat het die namen wel wezen zo dit op de rinkelbel stier. Nou liek wel kon ze het wel begrijpen dat die letters betjutten. Hildert Lutzens. De boerinnen skrienen ervan, zo wie ze hoe stuur, maar al jonke liedsen bekam ze toch weer wat. Een lied jaloeren zulde verroem wezen eet joukjen uit de squalles tegen der kwam. Het wie een bleek, meeger menske, wakker sober en jarmoedig in de kleen. Waar jere kastlijnske Wietske impeteert maar joukjen. Je weet jit wel dat ik dus een zilveren rinkelbel van jou kregen heb. Nou ja. Daar stiek het niet in. Dat moet je net denken. Maar deze boerinnen wil graag weten, als je het ze kennen, waar ze uit het west had, eert het jou eens wie. Meesken, ik ben een grutte zondaresse. Ik moet je met mijn hele hart maar hier belissen. Ja, daar heb ik toch geen rest. Mijn naam is net Joukjen, maar Doutsen. Doutsen, ik ben Jetske. Ken je mij net meer? De betiezing wie compleet. En joukje, alias Doutsen, roept uit. Jetske? Bestou dat Jetske? Oh, hiek het witten dat ik hier met je fine soe. Ik hier net onder je me eigen kom het wast. Oh, boerinne, ik ken net meer zwaaien. Jetske, ik woe dat als schande maatje, en do wie is het onschuldig. Doe de slachterswijn maar dat ben erop, us hoes voorbij vleeg, wie ik op efter stitte. Het ben slingeren jonken uzes van de wijn af. Ik jedde het krieten. Ik ging hinnen en nam het op. En doe riesde er in een oedogensplan bij mij op. Ik ha Jetske haar kisten iepen brutsen, en het ben daarin lijn. De boerinne weet net hoe ze het had en ze roept. Ach, heden meeske, wat vertel je me daar? Dan is Wouter ommers mijn zoon. Hoe woe het zo kwam, het wie Stiense merken.
Baas Pabe die een roentje oer de merken. Op een veertswal zeeg er een theekiste daar een wiefke bij stiet de waljekoek bakken. Daar bleef baas steen en koft waljekoeken. Omdat maar het wiefke onder praten kom, vreeg er haar werd ze wennen. Het wiefke antwoordde: Oeral en ene net. Jo mat de witte man, wij wen je in een skip en reis je van het ene plak naar het oren. Jo ben een baas kwammaker, begreep ik. Daar heb ik joet jit al een arme vol rijnwetten bij hem en cellen. Dat waljekoekswief had van een man bij paas Pabe west. Om een arme vol wetter. En die had dus wakker om haar heen te sjoen. Ze had haar trekken wie genoemd en bij de schoonmaker een kiste uit het efterhuis hellen. En die kiste beheren onder de faamta. Het wiefke gaat verder. Wij hellen de kisten stil in het skip en voeren naar de Dokkumer. Daar maken wij hem iepen. En wat vonden wij daarin? Een sponnen doos en een liets band erin. Wij zeiden, dat is iemand die de schoonmaker bij de faam het. Dat kan het missen. Wij hebben de kisten en de pop, een grauwe jongen, waarom bracht naar Pabe en die. Oh fei, wat kind al raar game mooie meeske. Maar het aljaren gaat wel knap in water. Dat had wel oors lieken net.